sky's red tonight. We're on the edge tonight. Ik ben Marco van den Kamp en ik ben bedrijfsleider op Breskens aan Zee. Dit paviljoen bestaat nog niet zo lang. Hoe lang bestaan jullie? Wij zijn vorig jaar april zijn we begonnen, net voor de Pasen. En waarom is dit paviljoen hier gekomen? Dit stukje strand heeft dus geen paviljoen, of had geen paviljoen. En het zit zo dicht bij het dorp, dat was eigenlijk wel nodig. Ja, want dit stukje strand is van oorsprong eigenlijk wel een beetje van de Bresciaanders zelf, hè? Komen hier dan ook echt de Bresciaanders of ook eigenlijk wel toeristen en andere mensen? Daar komen hier heel veel Bresciaanders, maar ook heel veel toeristen. Wonen jullie in Breskens? Nee, wij wonen eigenlijk in België, in het binnenland. Maar wij zijn met vakantie aan zee. En wij hebben een trip met de fiets gemaakt. Dat doen we eigenlijk elk jaar, komen we naar hier. En dan komen we een broodje eten. En dan van het mooie zicht genieten, iets drinken, naar het toilet en dan weer terug. En dan zijn we weer. Ja. Omdat ik al jaren hier kwam ik ook heel vaak bij het halve maandje. En daar vond ik het altijd prima vertoeven. En als je dan naar Breskens liep, dan was er tussen het halve maandje en Bresjes was verder geen strandpaviljoen meer. En toen dit hier begon te ontstaan, dacht ik van wow, wat een mooie bouw, wat een ontzettend sfeervolle ruimte met ronde vormen, met gebruik van natuurlijk materiaal. Met een terras in 2 stukken, als het kan nog mooier dan het halve maandje, op een plek waar je ook nog dicht bij de haven zit. Dus ik vind het gewoon een mooie plek en ik merk als ik hier zit, dan is het gewoon prima. Of het 's morgens vroeg in de ochtend is als ze nog niet open zijn, of het 's avonds laat of overdag. Het is altijd prima. Why do we make it so hard? Look at us now. We only got ourselves to blame. It's such a shame. Wat is dat voor speciaal horloge? Dit is een tafelbutler. Via de tafelbutler staat er eentje op de tafel, een steentje met een knopje daarop. Daar kunnen ze op drukken en als ze daarop drukken krijg ik via mijn horloge een berichtje binnen met het tafelnummer en de bestelling die ze eventueel willen opnemen. Handig. Ja. En nu staan jullie tweede genomineerd voor het beste paviljoen van Nederland voor Zeeland dan. Hoe is dat? Dat is wel bijzonder na een jaar als je bestaat. Ja, dat is ook bijzonder. Wij doen er ook alles aan om toch nog die eerste plek te bemachtigen. Of dat lukt, ja, dat zullen we zien. Hoe gaat dat in zijn werk? Je hebt in de eerste instantie een publiekstem nodig, dus zoveel mogelijk stemmen van publiek. Aan de hand daarvan worden de beste bezocht door een mystery guest. En dan volgt er nog een tweede ronde na de eerste 3. En dan krijg je weer bezoek van een mystery guest. En als je dan nog op de nummer 1 of 2 staat, dan krijg je nog een allerlaatste bezoek van de mystery guest. En dan is het zover. En is hier al zo'n mystery guest geweest ook? Je weet het niet, maar ik heb al wel een klein vermoeden dat hij er is geweest, ja. En werkt iedereen dan nu ook een beetje anders dan normaal? Zijn jullie heel erg gericht op dat je dat wil winnen of doen jullie zoals altijd eigenlijk? Nee, we doen net zoals altijd. We zijn natuurlijk wel een beetje meer oplettend, maar voor ons is iedere gast hetzelfde. Ik hoop dat het tweede blijft en dat een ander paviljoen razend populair blijft, omdat het anders hier veel te druk wordt. En dan heeft u geen plekje meer? Ja, in het weekend is het al zo druk dat je eigenlijk geen plek meer kunt vinden of dat je lang van tevoren moet reserveren. En ik ben niet van het reserveren, ik ben van het hier en nu. Dat is onder andere wat ik in Zeeuws-Vlaanderen zo leuk vind. Dus ik zal ook niet reserveren. Dus ik zal hier vooral door de weekse dagen eten of tussen de middag of het 's morgens. En laat andere mensen dan maar het 's avonds in het weekend plezier hebben. Laatste vraag. Ze hebben best een uitgebreide kaart. Heeft u al verschillende dingen geprobeerd? En wat zou u misschien kunnen aanbevelen aan andere mensen die hier zouden komen? Nou ja, als je zo dicht bij de vissershaven woont, dan ligt vis echt zo voor de hand en het is gewoon hier prima. Als je andere dingen dan vis eet, zou ik zeggen van waarom eet je die dan aan Bresjes? Dan doe dat op een andere plek. Maar ik ben überhaupt geen vleeseter, dus ik hou van vis en ik hou van vis en Bresjes. Dus u gaat voor de vis? Altijd.